Van 2 tot en met 6 november is het Nationaal Schoolontbijt. Ben van zo'n 3000 basisscholen komen deze week aan om together met elkaar te ontbijten op haar scholen. Ik ben van basisschool het Oer in Munstersiel door hier om mij en juf Kim had speciaal voor u een vlagje maken. Hey, welkom bij het Nationaal Schoolontbijt op CBS het Oer. Ontbijt is het belangrijkste eetmoment van de dag. Kom verder. Maar dat is zo leefbaar. Door te ontbijten krijgt je lichaam energie en brandstof. Deze energie en brandstof heb je nodig om lekker te kunnen spelen en goed te kunnen leren. Samen met het Nationaal Schoolontbijt maken wij kinderen en ouders bewust van gezond en verantwoord eten. Maar ook een mooie start van de dag samen te hebben met elkaar. Dat doen wij vandaag hier ook op Zedestoel. Gezellig met allen zijn we hier aan het ontbijten. En zijn we echt aan het smikkelen en aan het smullen van het Nationaal Schoolontbijt. Wat vind jij het lekkerste aan het Nationaal Schoolontbijt? Een bolletje met komkommer. En weet je ook hoe die heet, hè? Dat zijn matses. Een broodje kaas. En volgens mij nog iets. En een appel. Een bolletje met kaas en komkommer. Wat eet jij tijdens het Nationaal Schoolontbijt? Crackers met stro. Een broodje met kaas. Een cracker. Een broodje met kaas. Wat heb jij normaal thuis als ontbijt? Een broodje fruithagel. Een broodje met hagelslag. Ik eet muesli. Een cracker met chocopasta.